Vandaag natuurlijk weer veel aandacht voor jong talent. En wij in de Vleugel een vrouw die de liefde voor Limburg nooit verloren heeft, Beppie Kraft. En ik praat met de voorzitter van de Limburgse Bond Muziekgezelschappen, Raymond Knops. Welkom, dit is Lef. Dankjewel. Beppie, je hebt natuurlijk de harten van vele Limburgers weten te veroveren, maar welke klassieke zanger of zangeres heeft jouw hart veroverd? Ja, momenteel is dat toch Marten Hurkens. De Limburgse tenor, toch weer jouw gevoel voor Limburg? Nee, dat heeft niets met het gevoel voor Limburg te maken. Dat heeft ermee te maken dat ik gefascineerd ben door de wijze waarop hij op heel korte tijd van bakker tot zanger gepromoveerd is. Een mooie carrière heeft kunnen maken in de korte tijd. Hij gaat binnenkort naar China, heb ik begrepen. Ja. Waar hij voor een tv-programma, oud opnieuw Chinees, voor 60 miljoen mensen gaat zingen. Ja, onvoorstelbaar. Raymond, de brug naar jou. Welke zanger-zangeres heeft jouw hart gestolen? Nou, er zijn meerdere heel goed, maar Andrea Bocelli vind ik wel heel mooi. Ja, vanwege de passie en ook de achtergrond van de zanger. Gewoon de manier waarop hij muziek maakt. Gewoon echt fantastisch. Ja. Heel erg mooi. Wie ook de harten van velen heeft gestolen al, dat is de dame aan de vleugel, Suzanne. Welke keuze heb jij voor ons gemaakt deze keer? Vandaag wil ik jullie voordragen van Chopin, Fantasie Impromptu. Het is een van de beroemdste stukken, razend populair en heel frivol. En ja, geniet ervan. Dankjewel. Waarom dit stuk? Het is natuurlijk Chopin, dat is dé componist voor piano, dus daar hou ik het meeste van alles. En Chopin is de componist van het gevoel, van het universele gevoel. Hij drukt het hele leven uit en dit is een stuk waar het wild en stormig kan zijn, maar toch blijft hij dicht bij zijn hart. En het middendeel is het ook het intieme gevoel, het hart is altijd het centrum. Van het... Chopin is sowieso een van jouw favorieten? Ja, absoluut. Ja. Heel erg mooi. Dankjewel. Beppie, natuurlijk als klein meisje opgegroeid in een enorm muzikaal gezin. Ja. Vader die een groot muzikus was. Ja. Was het eigenlijk logisch dat je zangeres zou worden? Ja, ik heb daar nooit gedacht, ik word later zangeres. Het is gegaan zoals het gegaan is, zeggen ze dan. Ja. Bij mijn vader thuis kwamen heel veel mensen vragen voor arrangementen. En hij ging naar de studio en hij had een achtergrondzangeres nodig. En ja, ik was in de buurt. Dus ik mocht mee en zo is het gekomen. Jouw vader natuurlijk ook bekend met het Vieni sul Mar. Ja. Is daar die liefde voor jou geboren voor die volksmuziek? Nee, maar ik heb inmiddels in al die jaren begrepen of ervaren dat het toch vaak de volksmuziek is. Of dat nu gewoon uit het volk komt of uit de klassieke muziek. Die de mensen raakt in het hart. Het is niet voor niks dat na eeuwen en eeuwen nog gespeeld en gebracht wordt. Wat doet dat met jou nog als je de muziek van je vader hoort? Ja, wat mij bijzonder altijd aanspreekt is als ik zijn arrangementen hoor. Heel veel dingen die de mensen niet horen in arrangementen. Hij heeft altijd grapjes in zijn arrangementen. Als er bijvoorbeeld een regel komt over Limburg
dan hoor ik op de achtergrond in de arrangementen iets van het Limburgs volkslied bijvoorbeeld. Ja. En meer van die dingen. Wat de meeste mensen niet horen, maar die mij dan wel opvallen. En zijn virtuoze accordeonisten. Spel, dat blijft. Ja, fantastisch. Ja. Jij hebt eigenlijk als eerste heel Limburg weten te veroveren met je Maastrichts dialect. Iedereen heeft je in de armen gesloten. Je hebt ook je kansen gehad om een carrière buiten Limburg te maken. Gewoon een landelijke carrière. Ja. Toch heb je daar niet voor gekozen. Waarom niet? Ja, allereerst had ik daar toen geen tijd voor. Dat klinkt heel gek, maar toen de aanbiedingen kwamen uit het land... toen was ik directeur van de platenmaatschappij Marlstone en ik had er geen tijd voor. Het was we hadden met 16 mensen personeel, waren wij druk bezig met alles wat Limburgs was op de cd vast te leggen. Maar vooral denk ik ook dat het komt omdat als je Limburgs zingt, dan zing je uit je hart. Ik zou ook Nederlands kunnen zingen, ik zing ook Spaans en Italiaans, noem maar op. Maar dat is iets extra's, ja. Er is iets extra's. Dan is er iets extra's. Dan komt het gevoel er nog meer bij, denk ik dan. Ja. Heel erg mooi. Ja, Raymond, ik maak heel even een brug naar jou toe. De voorzitter Limburgse Bond Muziekgezelschappen. Jullie behartigen de belangen van 285 verenigingen. Hoe doen jullie dat? Nou, dat doen wij vooral door voor die 285 verenigingen met zo'n 25.000 muzikanten wedstrijden te organiseren, opleidingen te verzorgen voor dirigenten, projecten op te zetten, zodat kinderen in een vroegtijdig stadium op school al met muziek in aanraking komen. Dat doen wij door gewoon problemen die ze hebben in de vereniging mee helpen op te lossen. Hoe bestuur je een vereniging goed met vrijwilligers? Allemaal van dat soort vragen. Ja. En ja, dat doen we met een hele groep vrijwilligers die ook weer die andere vrijwilligers aansturen of eigenlijk mee samenwerken. En dat is gewoon ontzettend leuk om te doen. Dan hebben we het met name over de bestuurlijke kant. Ja. Het gaat natuurlijk ook over het uitvoeren op het podium. En dan kom ik bij de muzikanten zelf aan. Hoe krijgen jullie de jeugd weer aan de instrumenten? Want er is natuurlijk veel meer concurrentie dan vroeger. Er is veel meer concurrentie. Het is ook veel lastiger voor jeugd om in een orkest mee te kunnen spelen. Want de eisen zijn gewoon veel hoger geworden. Je moet allerlei diploma's halen. Dus daar gaat een hele tijd aan vooraf. En tegelijkertijd zien we dat er ook bij heel veel orkesten gewoon heel veel jeugd in het orkest zit. Soms wel de helft van het orkest die bestaan uit mensen onder de 20 jaar. En, dus ik heb wat dat betreft geen enkele reden om pessimistisch te zijn over de toekomst. Maar we moeten er wel veel meer moeite voor doen. En daarom is het ook zo belangrijk dat jongeren op de basisschool al in aanraking komen met muziek. Dat ze muziekles krijgen. Want als ze 18 zijn, dan gaan ze dat niet meer leren. Dat moet je doen als je jong bent. En het is bewezen, muziek maakt slim. Dus als je met muziek in aanraking komt, dan worden allerlei signalen, prikkels worden doorgegeven. Die goed zijn voor stabiliteit, voor je doorzettingsvermogen. Allemaal dingen die we in de maatschappij ook graag willen. Dan, Beppie, jij moet dan een overintelligente vrouw zijn. Want jij bent echt als klein kindje er al in gegaan. Wat heb je als klein kindje met die harmonie- en fanfare wereld? Nou, als klein kindje niet. Als klein kind was natuurlijk alleen maar thuis pa die bijna altijd muziek maakte. Dus ik ben wel altijd met muziek opgegroeid. Maar ik ben met die harmonie- en fanfare wereld in aanraking gekomen door mijn grote liefde, door Pierre. Bij Pierre thuis waren ze met 8 kinderen, die maakten allemaal muziek. Wat me daar vooral van bijstaat, is toen ik daar de eerste keer kwam in huis, leek het dat muziekschool. Iedere kamer zat wel iemand anders muziek te maken. En dan groei je ook daarin mee. Ik ging mee met mijn man, toen hij zelf nog bij de harmonie was, naar concoursen, bondsconcoursen. Dus ik heb het eigenlijk ook mijn hele leven meegekregen. Ja. Raymond, laatste vraag. Hoe zie je de toekomst van de Havabra-wereld in Limburg? Nou, die zie ik eigenlijk heel positief. Maar dat betekent wel dat we met z'n allen de schouders eronder moeten zetten. Dat betekent dat gemeentes, scholen, verenigingen echt een extra stapje moeten zetten om ervoor te zorgen dat ook die muziekopleidingen de komende jaren gegarandeerd gaan worden. En dan maak ik me daar geen zorgen over. Want waarom niet? Omdat iedereen die muziek gemaakt heeft, dezelfde ervaring heeft. Het gevoel wat het is om met een orkest te spelen, dat is eigenlijk niet te beschrijven. Dat moet je gewoon ervaren en voelen. Ja, en dat zijn dingen, Limburg als bakermat van de blaasmuziek. Wij blijven daarin voorop lopen. Het zal over 25 jaar anders zijn dan nu. Met andere muzieksoorten misschien, maar nog steeds jonge mensen, samen met oudere mensen, die gepassioneerd op hoog niveau muziek maken. Ja, een hele positieve toekomst. En eigenlijk gaan we daar nu meteen ook de daad bij het woord voegen. Want inmiddels staat klaar Loes Gele. En zij is de winnaar van de eerste divisie van het Jong Solistenconcours van de LBM. Ze speelt bij Fanfare Excelsior uit Buggenum. En ze speelt de speciale bewerking van Kiteman van Bas Klabbers. Kiteman, sorry. En het wordt begeleid door Suzanne Hardek aan de vleugel en de houtblazerstrio van de Philharmonie Zuid-Nederland. Loes Gele.
Kiteman door Loes Gele. Prachtig. Loes, kom erbij. Waar is voor jou nu die liefde voor die fanfaremuziek ontstaan? Ja, omdat ik zelf ook in de fanfare speel. Dat komt natuurlijk heel erg omdat ik in een heel erg muzikaal gezin kom. Vader is ook muzikus, moeder speelt ook bij dezelfde fanfare in Buggenum. Dus allemaal bij die fanfare? Ja, allemaal bij die fanfare. Dus, en ook al echt al een aantal jaar, volgens mij 9 jaar nu. Ja. Dus, ja. Dus je ging als kind automatisch mee naar die fanfare? Ja, zeker. Ja, toen ik zelf nog niet speelde of nog net begonnen was, echt ook luisteren en daarna natuurlijk ook zelf erbij komen. Ja. Moest het van vader en moeder of was het ook echt iets wat je zelf wilde? Nee, het was echt iets wat ik zelf wil. Natuurlijk als je begint dan begin je natuurlijk op blokfluit en daarna bugel en dan begin je zelf al een beetje eraan te proeven. Dan heb je zoiets van, je merkt gewoon dat je het gewoon heel erg leuk vindt en dat je er steeds beter in wordt naarmate je meer gaat oefenen natuurlijk. Ja. Dus ja, dan groeit natuurlijk wel de liefde ervoor, ja. Mooi. Loes, maar je zegt ook heel specifiek fanfare, maar wat heb je meer met fanfare dan bijvoorbeeld met een harmonie? Omdat je daar ook weer meer kleuren krijgt door het hout erbij. Ja, omdat natuurlijk, ja, mijn vader is gewoon dirigent ook van fanfareorkesten, niet zozeer van harmonieorkesten, dus daar begin je gewoon bij, bij de fanfare. En omdat ik zelf gewoon heel erg van bugel hou en niet zoiets heb van ik ga naar een ander instrument over. En bij harmonieorkesten is een bugel niet echt een instrument wat daarbij past. Dan kom je toch eerder uit bij trompet. Ja. En zelf hou ik dan toch meer van de bugel, dus ga je toch automatisch meer naar fanfare muziek. Ja. Ja. Nu was het een speciale bewerking van Bas Klabbers, Sorry van Kiteman. Hoe voelt het dan nu toch om met zo'n prachtig houtblazerstrio van de Philharmonie te spelen met Suzanne aan de vleugel? Ja, want dat zijn toch die andere kleuren dan? Zeker, super. En dat is gewoon ook mooi dat het wel kan. Maar dat je nu inderdaad met z'n 3 super muzikanten en met de pianisten daar samen mee een mooi arrangement van hebt, dat is gewoon geweldig. Ja. Wat doet dat jou bij Piaciaro spelen? Ja, bugel. Het is voor mij een van de mooiste instrumenten. Maar dat komt omdat Pierre, ik kom hier altijd op Pierre terug. Pierre is solo-bugelist geweest bij de Limburgse Jagers, 62, 63 weet ik nog. Dus dat heeft voor mij sowieso een speciaal plekje in mijn hart. Ja, mooi. Loes, ik weet dat je twijfelt, want je bent opticien, maar jij twijfelt ook om toch van carrière in de muziek te gaan. Van waar even die twijfel nu? Ja, omdat ik gewoon, ik merk gewoon ik heb er ontzettend veel plezier aan als ik muziek maak en dat is gewoon de passie. Maar om echt daar je brood in te gaan winnen is toch wel, is gewoon lastig. Ja. En dan heb ik zoiets van, nou, het gewoon als een fantastische hobby. Ja. En af en toe optredens erbij snoepen is natuurlijk helemaal geweldig. Maar ja, echt als beroep kies ik dan toch inderdaad voor optiek. Ja. Ja. Beppie, tot slot aan jou dan. Wat zou jij Loes adviseren? Want ik bedoel, stel voor dat Loes jouw dochter was, wat zou je dan tegen haar zeggen? Vooral genieten van wat je kunt en wat je doet. En inderdaad af en toe je optredens meepikken en daarvan genieten. Ja. Zoveel mogelijk, ja. Heel erg mooi. Ik loop heel even naar het houtblazerstrio van de Philharmonie uit Nederland. Want ja, zij gaan voor ons een werk spelen. En ik ben heel benieuwd. Heel veel vraag. Hoeveel studeren jullie nu samen om tot het gewenste resultaat te komen? Dat is moeilijk te zijn en is heel een bedrijfsgeheim. Dat is bedrijfsgeheim. Absoluut. Ja, toch, we moeten een aantal keren toch repeteren en keuze van programma samenstellen. Dan ben je toch een paar uurtjes mee bezig. Ja. En dan... Wat studeren jullie nu gemiddeld per dag? Goh, het is moeilijk te zijn. Dat is... Ik kan moeilijk op antwoorden. Dat is van ieders maakt zichzelf. Kijk, ik moet ritjes maken, zoals mijn collega ook. Ja. Daar zitten we al een paar kwartier al per dag mee bezig, denk ik. Terug naar de muziek. Wat gaan jullie voor ons spelen? We spelen in een leuke deel eigenlijk uit het stuk een trio van Julius Röntgen. Wel een naamgenoot van Röntgen, van de Röntgenstraal. Maar hij was eerder iets anders. Een zeer goede concertpianist. Onder andere als Brahms Nederland aandeed. Ja. Hij speelde de tweede pianoconcert als solist. En componeerde heel veel werken, onder andere dit blazerstrio. Nou, we zijn benieuwd. Veel succes. Dankjewel.
Dus wat doet dit met jou? Ja, fantastisch. Ja. Ja? Ja, Daar kun je wel van genieten, ja, hè? zeker, absoluut. Ja. Het is niet alleen maar van fanfaremuziek al genieten, maar ja, fantastisch, ja. Ja. Beppie, wanneer ben jij eigenlijk bewust voor het eerst in contact gekomen met klassieke muziek? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik weet alleen dat als jong meisje dat mooie muziek me aansprak. En dan denk ik dat dat de licht klassieke muziek ook was, die ik vooral mooi vond. Maar later, hoe ouder je wordt, en vooral dan ook door relaties die je krijgt, ga je kennis maken met klassiekere muziek, zwaardere klassieke muziek. Om een voorbeeld te geven, in Spanje, daar is mijn man altijd op de home trainer bezig. En we hebben dan een openstaande deur naar het dal. Ja. En hij draait hele zware klassieke muziek. En daar leer je van houden. Ja. Ik leer... Net als goede wijn, je leert te drinken. Ja, je leert te drinken en zo leer je ook van mooiere muziek te houden. Ja. Is Pierre voor jou daar echt een reisleider in, om het zo maar te zeggen? Ja, absoluut. Ja, maar vooral ook om wat hij draait. Ik krijg dat gewoon mee. Dus ja, je wordt ermee opgevoed, zou ik bijna zeggen. Ja. Wat heb jij met de klassieke muziek? Draai je het wel eens thuis voor jezelf? Nee, om eerlijk te zijn niet. Ik zal het niet zo snel zelf echt opzetten. Ja. Maar als mijn meeste leeftijdsgenoten luister ik, als ik de radio luister, gewoon naar de wel bekende zenders, zeg maar. Maar als ik het hoor, ja, dan vind ik het gewoon wel prachtig. Maar het is niet zo dat ik het zelf meteen ga luisteren uit mijn eigen. Ja. Beppe, bij jou zit ook een grote liefde voor de volksmuziek erin. Ja, grote liefde voor de volksmuziek. Het valt me steeds meer op dat titels, liedjes die bekend worden, toch vaak volksmuziek is. Niet alleen in het lichte genre, maar vooral ook in de klassieke muziek. Alles wat terugkomt is toch vaak volksmuziek. Ik heb nu bijvoorbeeld, want dat bedoel jij waarschijnlijk, ik heb op het Prinsengracht concert hoorde ik een violiste die speelde 6 miniaturen van, moet ik even denken, Tsatsinse heet hij geloof ik. Ja. Een volkscomponist, klassieke volkscomponist uit Georgië. Daar hoor ik dan meteen van, daar zou ik iets mee willen doen. Daar zou ik iets mee kunnen doen, maar zou ik iets mee willen doen. Dat ga je dan ook doen? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik daar wel iets mee ga doen. Of dat nu binnenkort is of over een paar jaar. Dus jij bent wel iemand die zich ook echt laat inspireren door datgene wat je in je omgeving meemaakt. Alleen maar. Ik luister altijd eerst de muziek. Eerst de muziek moet aanspreken en dan komt de rest. Ja. In hoeverre is Spanje daarin voor jou belangrijk? Ja, ook in Spanje is heel vaak de volksmuziek. In de Himmel is een heel oud volksliedje, Clavelitos, uit het volk ontstaan. En ik hoor eerst de muziek, ik pik het op en later horen dat het heel oud klassiek is. Dus op een of andere manier spreekt mij dat dan aan. Ja, heel mooi. Loes, wat is nou jouw grote droom? Dan heb ik het over het muzikale. Ik bedoel, want we hadden het net over die twijfel. Maar wat is nou jouw grote droom? Dat ik gewoon met veel plezier eigenlijk zo lang mogelijk van de bugel kan mogen genieten. En met inderdaad een fanfareorkest erbij, natuurlijk. Ja. Maar ook solistisch, dat ik zo lang mogelijk optredens mag blijven doen. En daar gewoon ontzettend veel plezier uit mag halen. Ja. Ja. Hoeveel solistisch treed je dus ook veel op? Niet veel, maar het begint wel steeds meer te komen. Ja. En dat vind je ook echt leuk om te doen? Ja, ontzettend. Ja, daar krijg je gewoon ontzettend veel plezier van. En heel veel voldoening haal ik eruit. Ja. Ja. Wat is nou voor jou de grote kick, zeg maar zeggen, toch solistisch? Of zeg je, het meest prettig voel ik me toch in het orkest? Ja, het meest prettig is gewoon met het orkest samen. Als je dan gewoon een werk gewoon fantastisch kan overbrengen. Mensen genieten ervan. Je ziet het, je voelt het. Dan is het gewoon... dat is het meest fantastische. Ja, mooi. Ja, Beppie, het programma heet Lef en ik heb ook aanspraak gedaan op jouw Lef. En jij hebt een klassiek stuk uitgekozen wat je voor ons uit gaat voeren. Ja. Dus ik wil jullie nu vragen om plaats te nemen alvast op jullie plek. En wat Beppie uitgekozen heeft, dat is de Adagio uit het klarinetconcert in A groot van Wolfgang Amadeus Mozart. Ook een favoriet van mij. En zij heeft daar de tekst op gemaakt, Blief bij mich heel mijn leven.
Aan de vleugels Susanne Hardik, Loes Gele op bugel en het houtblazerstrio van de Philharmonie Zuid-Nederland. Ze spelen een bewerking van Bas Klabbers en dit alles met de prachtige stem van Beppie Kraf. Dit was Lef voor deze week. Heel graag tot de volgende keer. Het is al zo lang geleden, wie veel gingen vrijen, jong en niks gewend, waren weer zonder zendal gaf verweend. Later, toen worst ik wisten weer nog niks van, tot die andere vrouw met al haar rijkdom dicht nog van mij gewoon. Ach, kom toch bij mij terug en breng mij weer geluk. Ik mis die heden dag en vracht, ik blief bij mij heel mijn leven. Kom toch bij mij terug en breng mij weer geluk. Ik mis die heden dag en vracht, ik blief bij mij heel mijn leven. De leefsnoer wie een rijke vent.